ja, je leeft op een gegeven moment alleen nog maar daarvoor. Want je moet het, je neemt het om de 2 uur. Om de 1,5, 2 uur moet je dosis nemen. En zo vaak? Ja, op een gegeven moment. En ook echt 's nachts ging dat door. Omdat 's nachts word je ook wakker dat je weer wat moet nemen. Dus je bent continu alleen maar daarmee bezig. En het begon zo onschuldig met de 24-jarige Lisette, die leven net herkend worden wol. Gewoon op een feestje. En daar werd eigenlijk heel positief over GHB gepraat. En dat het lekker was om te nemen en goedkoop en niet verslavend en noem alles maar op. En ja, ik vond het wel spannend om te nemen, maar ik zag de mensen om me heen zo vrolijk en los en gezellig eigenlijk. Dat ik zoiets had van, nou, dat wil ik ook een keer proberen. Alle weekend wordt er zo'n 10 mensen bij de Friese ziekenhuizen binnenbracht die door GHB volslijn uit de tiert binnen. Er is makkelijk onder druk te komen. Je kunt het zelf maaien met onder oren velgereiniger en goordstien ontstapper. Ik bij Verslavingszorg Noord-Nederland vernemen ze een duidelijke toename. Want kwamen er in 2020 15 mensen van een behandeling. In de eerste helft van dit jaar binnen dat er al 90. Meer dan 60% ervan binnen Friezen. Ze maakt zich vooral zwaar genoeg de gevolgen van GHB, want daar is nog net een soort hoe bekend. VNN doet ik mij landelijke onderzoeken daarin, zodat we de conclusies loeken kennen na verloop van tijd. Maar we hebben al gezien dat het enorme gevolgen gaat kennen op het brein van jonge mensen en het gedrag van mensen. Dit kan goed wezen voor hier op de lange termijn. De Almeloze Lisette is in Ljouwt behandelen en intussen helemaal clean. Ja, kijk uit is mijn advies. Want je bent heel snel afhankelijk van het middel. Wij als Verslavingszorg Noord-Nederland hebben natuurlijk een afdeling preventie die bepaalde programma's heeft om jonge mensen te waarschuwen voor deze middelen. Daar beginnen we nu ook al mee op de legere squallen in de laatste groepen om mensen te confronteren en jonge mensen zich bewust te maken van de gevaren die we hebben. Ja, en we bezieken natuurlijk een zo goed mogelijke behandeling om te bieden voor de mensen die daar ook komen willen. En daar ben ik heel druk mee het wanen.